als ik op was en in ons heim dat we niet helemaal leeg. Zo is er op vele steden is. Mijn papa, geloof ik, had het in beste zin, de beste te doen. Oba, dingen weer dat we veelmaal schwoer. En daar dort passeren ook vele schwere dingen, wat vele wonden in Audi brengen. En er waren veelmaal dingen waar dat zeer verdrietig herging. En dat geeft een beter leven en waar een zeer verwond wordt. En dat kwam bij zo'n punt waar ik verliet van thuis. Ik verliet van thuis en woonde naar Canada. En nu die jaren, als ik dan is van Canada terugkwam, hier naar Mexico met mijn vrouw dan en mijn familie. We kwamen hier dan aan om God zijn rijk te doen. En ik waarde ook aan en ik maakte in mijn leven. Also ik had een verzoening met mijn hemelse vader. Maar ik waarde ook aan mij door weer het wonden van mijn kindheid aan. En dat kwam ook zo weit dat een persoon zo goed te mij zei, en als hij zei, dat moet goed zijn want du met die papa's een verzoening te krijgen. Om de heilung te krijgen, om dingen terug te stellen. En voor mij werd het zwaar, dat aan te nemen, dat te begrijpen. Want ik kon het niet verstaan, waar ik dat nu naar mijn papa gaan en om dingen terug te stellen. Want er zoveel dingen weer passiert van arm uit. Nu zal ik naar arm gaan. Maar het werd zoveel zwaar dat ik einfach im gebed naar God ging, einfach uit weideel en uit oja, mensen uit een wut. Hij zei, waar is het mogelijk, waar zal ik nu gaan en deze dingen terug te stellen van mijn vader. Al deze dingen daar aan zijn passiert worden. En dat we op een moment waar God me op eenmaal laat aankomen en laat me weten dat het is een heiling wat ik die wil geven, dat is wat du zoals ondergaan in die leven, wat du hast altijd gedaan. En als ik dat is klaar had, dan werd ik dat aan wat ik zal doen. Dan maakte ik dat wat God van mij verlangt. Hij wil mij heilen, hij wil mij zegenen. En ik maakte dat veel ook de juiste van te arbeiden. Zo aan mijn papa. En ik zei ook tegen mijn vader, mijn hemel, ik bid en ik zei van, ik zei dat niet mogelijk. Maar durch die is alles mogelijk. En wanneer wer dat kon mogelijk maken, dat best du, vader im hemel. En dat was ook zo dat mijn papa die kwam ram. En ik waarde ook aan dat hij weer naar ons kwam. En later vroeg ik mijn vrouw wat mijn papa had wilt. En dan zei ze tegen mij, die papa is ook nog die. En even dem denk ik weer, waar ik had wat persoon wat voor mij beden deed. En een dag, als ik een beetje in huis weer, met hem door voorbij voor waar mijn ouderen wonen, viel ik dat zo een klein stuk dat ik zo door hand voor. Als ik door hand kwam, mijn mama weer door een kerk en ik vroeg haar waar papa weer. Ze zei tegen mij, dat start hingen im stal, hingen im spekker. Hij luidt naar die. Nou ja. En als we dan top kwamen, als we dan neer gingen, zaten we in een stoel en van dingen te reden. En ik zei tegen hem, ik ben hier, om ondergaan waar ik zijn aardig gegaan en waar ik gefehlt heb. En ik wil door om vergeving vragen, ik wil verzoening gaan met jullie. En toen viel ik dat ganz klaar. Toen we keine beternis, toen we keine huis. Mijn vader die beet voor mij. Niet best alleen beet voor mij, hij nodig gebed. Hij geeft me een grote hug. En hij geeft me nog een kus. Dat weer waar ik zo lang nu geleerd had en nu gezegd had. En dat weer een zee. En nu dem kregen ze ons nog een maaltijd te werk, waar we een onkelsmaaltijd hadden. En ik kon dat voelen, door weer een heiling passiert tussen ons en mij. De wonden wat ik had met waar ik me met had omgedraaid, die weer nu weg. En ik mocht zeggen dat van de eerste dag ons hemelse vader werd hetzelfde. Voor al ons, kinderen, als kinderen en vaders, papa's, hij wil hetzelfde dat we dat ook worden erleven en erreiken. Hier op Erden krijgt ze goed als met onze hemelse vader.